Veenendaal, waar ik geboren ben, heeft iets met mij gemeen. Ik heb het waarschijnlijk hier geleerd om te proberen zo onzichtbaar mogelijk zichtbaar te zijn. En misschien is het nog het best samen te vatten in de geschiedenis van de industrie van dit dorp met zijn wolindustrie en zijn sigarenindustrie. Het is een dorp van weinig geschreeuw, maar veel wol.